Haast alle weken gaat jager Titus Simonsma hier bij Akkerum naast het laan in. Op jacht naar de goers, die keer heel iets vaker opdoekt. Ja, je zit er aardig wat. En het is soms, afhankelijk van het waar, zit er een heel soort en soms zit er helemaal weinig. Het is wel zo dat er een nieuw natuurgebied achterkomen is. En dat natuurgebied dat loekt wel erg op gorzen. Simonsma jaagt net voor de lol, maar om die goers voor een soort skeerzorgen bij de boeren. Joert, is het ongeveer een 12 miljoen wat er de provincie beschikbaar stelt aan skeerbestrijding. En als het zo teruggaat, dan zitten we wel op de 20 miljoen. En om dat voor te komen, moet in de toekomst alle jaren 150.000 gorzen sketten worden. De sketten gorzen worden opslaan in mobiele koelingen die bij de jachtgebieden staan. En na de verwerking gaan ze nou naar de Friese restaurants. Bij Glieks bij Rijtse Spanninga op de Jouwer. Wij doen meestal rieken, koud rieken, mooie salade van maatje. En als ik het dan er net bij zees, dan heeft het soms haast niet iets in de gaten dat gorzenvlees is. Het is heel meger. Ja, super. Maar met het groeiende tal gorzen moet er direct nieuwe bestemmingen voor worden. De hoeveelheid ganzen is de laatste jaren zo groot geworden. En als we kijken naar de schade die de ganzen aanrichten, moeten er 150.000 ganzen jaarlijks geoogst gaan worden. Nou, die kunnen niet meer in de restaurants een weg vinden. Die moeten ook in de retail een weg gaan vinden, in de supermarkten dus. En dat is waar het om draait bij Gans en Bord. De goers moet ook bij jou thuis op het bord komen. Al sjocht het er dan net meer echt uit als goers. Juist omdat het in de retail verkocht moet gaan worden, kunnen daar geen kogeltjes of ijzer of wat dan ook meer in zitten. Dus vandaar dat het allemaal door een bepaald soort filter gegaan is, waardoor het gehakt wordt. En van het gehakt maken we hele lekkere producten. Zoals worst en gehaktballen van gorzenvlees. Spanninga denkt dat er zeker een merk voor is. In principe is het ik vind het een heel nobel initiatief om het zat te verwerken. En misschien kunnen we nou als we zeggen, wens je geen gehaktdaai meer, maar wens je gorzendaai. Dat lijkt me een goed idee.